binnen dus net het nijste van het nijste. Daar is het naar hem lustri moeten. We müssen de rondpesten. Ik wil net dat Elsen in me uitlaat. Een monster. Een koning. Een nar. En een famke. Renske wil stoer wezen. Een magisch verhaal van Paul van Dyk. Oer pesten, jaloezie en vriendschap. Nou in de boekhandel. Hoi, ik ben Renske.